Dank u wel, voorzitter. Vandaag in dit kleine achterafzaaltje bespreken wij de begroting voor asiel en immigratie. Het open grenzenbeleid van Rutte maakt Nederland helemaal kapot. Zijn VVD-fractie samen met CDA'ers, ChristenUniers en D66'ers tekenen voor een suïcidebeleid. Beleid waar de linkse ideologen van GroenLinks en de PvdA hun vingers bij aflikken. Beleid dat ervoor gaat zorgen dat Nederland het komende jaar weer meer op Islamabad gaat lijken en minder op ons eens zo mooie land. Want weet u nog, voorzitter, dat Nederland een land was waar vrouwen en homoseksuelen veilig over straat konden wandelen zonder dat Noord-Afrikaanse immigranten hen angst aanjaagden? Weet u nog, voorzitter, dat Nederland het land was dat werd geroemd om zijn liberale normen en waarden? Een land gebouwd op de fundamenten van de joods-christelijke tradities, waar jonge meisjes niet door hun moeders en vaders genitaal verminkt werden. Weet u nog, voorzitter, dat op onze scholen gewoon Nederlands werd gesproken en hoofddoeken het straatbeeld nog niet domineerden? Weet u nog, voorzitter, dat Nederland genoeg geld in kas had om Nederlanders die het even moeilijk hadden een fatsoenlijke uitkering te geven? Weet u nog, voorzitter, dat in Nederland niemand dakloos hoefde te zijn en wij genoeg woningen hadden om onze Nederlandse burgers te huisvesten? Weet u nog dat wij de generatie die Nederland na 45 heeft wederopgebouwd een goede oude dag gunden? Weet u nog waar het is misgegaan met ons mooie land? Met Rutte en zijn VVD en al die andere linksliberale weggevers. Nederlanders zijn de afgelopen 12 jaar door successievelijke regeringen in de steek gelaten en op de tweede plaats gezet. Want Rutte heeft bijna 3 miljoen immigranten toegelaten, waaronder 1 miljoen... Ogenblik. U beheerst u dus, maar we praten hier ook niet over de minister-president als Rutte. Dat is gewoon de minister-president. Ja. En laten we dat dan gewoon doen. Het verhaal blijft er precies hetzelfde door. U begrijpt wat ik zeg. Gaat het verder. Ja, in deze zin bedoelde ik niet per se alleen de minister-president, maar ook de kabinetten waar hij, de naam aan gaf. Over de heer Rutte. Okay. Want de heer Rutte en de kabinetten waar hij zijn naam aan heeft gegeven, heeft bijna 3 miljoen immigranten toegelaten. Waaronder 1 miljoen niet-westerse allochtonen. Nederland was al vol en het is nu propvol. Met de verkeerde mensen. Want met name de niet-westerse immigranten maken van ons land een multiculturele hel. De afgelopen 10 jaar asiel en immigratie heeft ons 200 miljard euro gekost. En de komende 10 jaar gaat die rekening bij ongewijzigd beleid zelfs omhoog, naar 300 miljard euro. Anno 2022 komen 1 op de 3 huishoudens hier in Nederland moeilijk rond. En als wij zouden stoppen met al die migranten uit Afrika en het Midden-Oosten hier op te vangen, aan hen huizen te geven, uitkeringen, zorg, inboedel, toeslagen, begeleiding, cursussen, als wij daarmee zouden ophouden, dan zouden wij al die huishoudens die het nu moeilijk hebben, die nu in Nederland niet rond kunnen komen, die nu in Nederland hun kinderen niet genoeg te eten kunnen geven, die nu in de kou zitten thuis omdat zij de stookkosten niet meer op kunnen brengen, dan zouden wij hen kunnen helpen. Als wij een ander immigratie- en asielbeleid zouden voeren, zou geen Nederlander meer geld zorgen hoeven hebben. Nederland zou dan ook veiliger zijn. Veel veiliger zelfs. Want van alle verdachten, van alle misdrijven in Nederland, heeft 1 op de 3 een niet-westerse achtergrond. Onze gevangenissen bestaan zelfs voor praktisch de helft uit niet-westerse allochtonen. Tunesiërs en Algerijnen plegen bijna 5 keer vaker misdrijf dan Nederlanders. Marokkanen plegen bijna 5,5 keer vaker misdrijf dan Nederlanders. Somaliërs plegen bijna 6 keer vaker misdrijf dan Nederlanders. En dan, voorzitter, zijn wij als Nederland nog coulant qua berekening van de cijfers. Want de derde generatie allochtonen heten in de officiële cijfers van het CBS tegenwoordig Nederlanders. Maar u en ik weten alle twee, voorzitter, van geslaagde integratie is ook bij die groep vaak, helaas, geen sprake. Maar de VVD weet niet van ophouden. Ze gaan maar door met het opvangen van steeds maar weer ladingen buitenlandse indringers. Dit jaar tot nu toe alweer bijna 40.000 asielzoekers uit landen als Syrië, Turkije, Jemen, Afghanistan. En elke week komen er meer dan 1000 asielzoekers bij. Waar dit eindigt, weet niemand. De instroom uit die barbaarse landen is zo groot
dat we dit jaar het record van 2015 naderen. En de geheime stukken op het ministerie, die wij eerst niet mochten zien, voorspellen voor volgend jaar een nog grotere invasie. En u moet weten, voorzitter, dat 70% van alle asielzoekers in de opvang een man is. 90% van hen is tussen de 18 en 35 jaar en dus direct beschikbaar voor de verkeerde lijstjes. Het zijn gevechtsklare jonge mannen die hier naartoe komen om af te breken. Zeker niet om op te bouwen. Vorige week nog berichtte de media dat er tussen hen zelfs keiharde oorlogsmisdadigers zitten die zich schuldig hebben gemaakt aan massaverkrachtingen. Maar de IND doet dan of hun neus bloedt en laat dit soort criminelen gewoon vrij en geeft hen een Nederlands paspoort. Nederland heeft zelfs gespecialiseerde TBS-klinieken die vol zitten met ernstig gestoorde en gevaarlijke vreemdelingen en asielzoekers. Bijvoorbeeld de kliniek Veldzicht. Afgelopen weekend... Ogenblik, voordat u daar begint. Er is een interruptie voor u van mevrouw Pot. Ja, voorzitter, want ik viel even over... Nou, er zijn nogal wat zinnen waar je over kunt vallen bij de heer Marksauer. Maar ik richt me even op het woord invasie, wat hij gebruikte. En dat doe ik omdat... hij gebruikt dat woord vaker. En is er niet zo lang geleden in Engeland een afschuwelijke aanslag gepleegd tegen een asielzoekerscentrum. En naar aanleiding daarvan is er ook in Engeland wat discussie ontstaan, omdat ook de Engelse minister van Binnenlandse Zaken daar het woord invasie vaker gebruikte. En zij is er daar door allerlei experts ook op gewezen dat het gebruik van dat soort benamingen ook... Ja, extreemrechtse mensen die echt hele nare dingen doen, ook in de hand werkt en inspireert om dit soort dingen te doen. Dus ik vraag me af, denkt de heer Marksauer er wel eens over na dat zijn woorden ook consequenties hebben? Meneer Marksauer. Ik hoop dat mijn woorden ertoe leiden dat het beleid in Nederland gewijzigd gaan worden. En dat wij in Nederland iets doen aan die verschrikkelijk grote instroom, want Nederland kan het niet meer aan. Ik vind het verschrikkelijk als mensen geweld plegen tegen andere mensen. Ik vind het verschrikkelijk dat mensen die terroristische aanslag op dat asielzoekerscentrum in Groot-Brittannië vind ik natuurlijk verschrikkelijk. En ik kan me eigenlijk niet voorstellen dat er dat ernstig krankzinnige mensen die dat soort aanslagen, gevaarlijke mensen die dat soort aanslagen plegen, naar dit soort debatten luisteren en in mijn woorden daar inspiratie in vinden. De PV keurt elke vorm van geweld af. En ik kan me echt niet voorstellen dat mensen in mijn woorden een soort legitimatie zien om dat soort verschrikkelijke aanslagen te plegen. Mevrouw Pot. Ja, voorzitter, maar dat is toch een beetje te makkelijk. Want de heer Marksauer die zegt van, nou ja, goed, het is natuurlijk heel prettig dat hij geweld zeg maar afkeurt. Hè? Daar zijn we het over eens. Ik vind het ook zijn goed recht om natuurlijk te wensen dat er een heel ander asielbeleid komt. Ook dat staat hem natuurlijk vrij. Dat ben ik niet met hem eens. Maar weet je, dat staat hem allemaal vrij. Maar waar het mij om gaat, is zijn woordgebruik. Woorden als invasie en allerlei woorden die hij gebruikt om asielzoekers en vluchtelingen, mensen die hier vluchten voor oorlog en geweld, om die te dehumaniseren. En juist daarover hebben experts in Engeland gezegd, dat moet je niet doen, dat moet je niet doen, zeker niet als politicus, omdat dat dit soort mensen inspiratie geeft tot rare, afschuwelijke dingen. En daarover vraag ik zijn mening. Meneer Marksauer. Nou, ik dehumaniseer helemaal niemand, zeker niet met het woord invasie. Ik zoek het even op. Is een militaire actie die bestaat uit het binnengaan van een leger van een gebied dat valt onder een ander land of het over het algemeen met als doel het veroveren van het land of het regime te verdrijven. Nou, ik zei net in het begin van mijn betoog dat 90% van de mannen die hier naartoe komen, 70% van de asielzoekers die in de asielzoekerscentra van deze coalitie woont, is man. En 90% van hen is tussen de 18 en 35. En ik heb ook gezegd, heel veel van die mensen die hier komen, zeker niet iedereen, maar heel veel van die mensen die hier komen, die komen niet om op te bouwen, maar die komen om af te breken. Het tegenovergestelde van dehumaniseren, ik humaniseer ze, ik vergelijk ze dus met een hele grote groep mensen die hier de boel als het ware komt overnemen, die onze huizen pakken, die onze uitkeringen krijgen, die op onze zorg parasiteren. Dat is geen dehumaniseren, dat is gewoon aangeven, ons land kan die grote getallen niet meer aan. Net zoals een heel groot leger hier naartoe zou komen.
Ja, het is het tegenovergestelde van demoniseren. Nou, mevrouw Pot. Laatste keer, voorzitter. Want ik bedoel, het is, ja, volgens mij bewijst de heer Markushouwer gewoon mijn punt. Parasiteren, afpakken, afbreken, gevechtsklaren is ook zo'n woord wat hij heel vaak gebruikt. En volgens mij zijn dat gewoon allemaal dingen die je gewoon niet moet doen. En waar je mee moet stoppen, omdat dit in de hand werkt dat het een keertje helemaal misgaat. Dank u wel, meneer Markushouwer. Heel kort. Het is het afgelopen weekend misgegaan. Er was een in Veldzicht, daar wilde ik net over beginnen, is zo'n asielzoeker die ernstig getroubleerd, ik noemde in mijn tekst gestoord, maar ernstig getroubleerde man, die komt uit een gebied waar ze ernstige zaken hebben meegemaakt, die komen dan hier naartoe, die plegen dan een misdrijf, dan komen ze in zo'n tbs-kliniek, anders kom je niet in een tbs-kliniek, en die steekt dan een jonge moeder neer. En nog andere vrouwelijke collega's. En die jonge moeder van meerdere kinderen is nu overleden. En die kinderen hebben nu geen moeder meer. En dat soort mensen laten wij binnen. Dus daar moeten wij mee ophouden. Wij kunnen het niet aan. We hebben niet genoeg woningen. We hebben niet genoeg uitkeringen. We hebben niet genoeg zorg. En we hebben dus ook niet de capaciteit om dat soort ernstig getroubleerde jonge mannen op te vangen en te zorgen dat onze eigen mensen en ook zij zelf trouwens veilig zijn. Ik wil ook nog in herinnering brengen laatst, dat zou misschien meer tot de verbeelding spreken voor mevrouw Pot. Als een jongetje, en ik ben even vergeten in welke plaats in Nederland, maar in een asielzoekersjongetje van 5 jaar oud. En die is op een verschrikkelijke manier door andere asielbewoners vermoord. Of hij ligt in coma, maar zo ernstig toegetakeld. Ik weet niet wat de status van het jongetje was. Volgens mij ernstig in coma, tot op dodens aan toe neergeslagen. De burgemeester van het plaatsje zei, ik heb nog nooit zoiets verschrikkelijks meegemaakt. Wij kunnen niet eens voor die asielzoekers die hier zijn goed zorgen. Want de mensen die wij hier binnenbrengen, dat jongetje was een slachtoffer van andere asiel, in Katwijk hoorde ik net van mijn buurman, dat jongetje konden we niet de bescherming bieden. We kunnen onze eigen mensen niet beschermen. We kunnen die kinderen en die vrouwen en die homoseksuelen die in die asielzoekerscentra zitten, kunnen we ook niet beschermen. De druk is meneer gewoon Marker, te groot. U moet af. Ja, dank u wel. Ik zag ook meneer Kuzu, en het moet echt korter. Ja, voorzitter. Dat geldt nu met name voor de antwoorden, maar de vragen ook. Meneer, het is een toelichtende vraag. Meneer Kuzu. Voorzitter, de heer Markushouwer sprak in zijn bijdrage ook over verkeerde mensen. Kan hij aangeven wie in zijn ogen verkeerd zijn? Meneer Markushouwer, zonder eindeloos weer in herhaling te vallen, maar goed. Nee, dat heb ik dus ook net ook mondeling nog een keer toegelicht. Maar ik kwam er naartoe volgens mij toen ik werd onderbroken. 70% van alle bewoners van de asielzoekerscentra is man. 90% van hen is tussen de 18 en 35. We zien dat na 5 of 6 jaar al die mensen die een status krijgen, meer dan de helft daarvan niet werkt. De helft van alle uitkeringen in Nederland gaat naar niet-westerse allochtonen. 1 op de 3 verdachten in Nederland is van niet-westerse allochtone afkomst. De helft van de gevangenissen is gevuld met niet-westerse allochtonen. De asielzoekers die hier in Nederland zijn, en dat is een heel coulant getal, plegen 4000 misdrijven per jaar. Daar heb ik die moord die in Veldzicht is gepleegd gisteren nog niet eens meegeteld. Dus dat bedoel ik natuurlijk met de verkeerde mensen. Niet alle mensen die hier komen, meneer Kuzu, zijn verkeerd. En niet alle niet-westerse allochtonen, u en ik zijn er beide een, zijn verkeerd. Dus, maar er komen gewoon veel te veel mensen uit landen die niet onze cultuur hebben, die hier komen, niet om dit land verder beter te maken of op te bouwen, maar om te pakken wat van ons is. Dank u wel. En we kunnen het ook nog eens bovendien niet meer aan die grote getallen. Meneer Kuzu. Voorzitter, laat ik benadrukken dat wanneer er sprake is van dit soort misdrijven, we een stelsel hebben wat erop gericht is om mensen te veroordelen als zij die misdaad hebben begaan. Ik denk dat meneer Markushouwer en ik dat met elkaar eens zijn. Verder vind ik dat de heer Markushouwer er een gewoonte van heeft gemaakt in de afgelopen tijd om er een incident uit te pikken en dat te smeren over een hele groep, voorzitter. Want hij nuanceert het nu wel, maar de maatregelen die hij voorstelt is bijvoorbeeld om een asielstop in te voeren, om de grenzen te sluiten, om niemand meer binnen te laten. Vindt hij dan niet dat hij daar inconsistent bezig is? Meneer Markushouwer. Nee, dat vind ik helemaal niet. Want afgezien van
de verkeerde of de juiste mensen, als je al zo over mensen kan spreken, zijn de aantallen gewoon te groot geweest de afgelopen 12 jaar. Er zijn er in totaal gewoon te veel bijgekomen. Nederland groeit te snel. We hebben niet genoeg huizen, we hebben niet genoeg infrastructuur, we hebben niet genoeg ziekenhuizen, we hebben niet genoeg doktoren, we hebben niet genoeg leraren. We kunnen, afgezien van als je kijkt naar de kwaliteit van de mensen die komt, hè, jong, oud, vrouw, man, uit welk land, cultuur botst of niet, hebben we gewoon niet genoeg ruimte meer in dit kleine land. Dus we moeten sowieso ermee stoppen. Dank u wel. U gaat verder met uw betoog. Ik was bij die TBS-kliniek. Dus Nederland heeft zelfs gespecialiseerde TBS-klinieken die vol zitten met ernstig gestoorde en gevaarlijke vreemdelingen en asielzoekers. Bijvoorbeeld de kliniek Veldzicht. Afgelopen weekend, en we hadden het er net al over, stak zo'n krankzinnige bewoner van Veldzicht, een jonge moeder, al daar werkzaam dood. En hij stak wild in op nog meer vrouwelijke medewerkers van Veldzicht en sneed vervolgens zijn eigen keel door. Waarom Nederland de meest gevaarlijke en gestoorde mensen ons land binnenlaat, hen hier laat blijven en hier slachtoffers laat maken, is mij een raadsel. Asielzoekers plegen in Nederland 4000 misdrijven per jaar. En alhoewel dit soort misdadigers uitgezet mogen worden, doet Nederland dat niet. Iedereen mag hier komen en iedereen mag hier blijven. En de echte cijfers zijn nog veel erger, veel hoger. Want de slachtoffers van dit tuig doen vaak helemaal geen aangifte meer. De politie voert daarop een ontmoedigingsbeleid. De doofpot regeert. En als zij eenmaal een verblijfsvergunning krijgen, steekt meer dan de helft niet de hand uit de mouwen om te werken, maar houdt de hand juist op en ontvangt een uitkering. De media en de vaak wat opgewonden collega's hier in de Kamer schilderen hen af als zielige vluchtelingen. Maar voorzitter, een ieder met een beetje gezond verstand ziet dat het gewoon zo langer niet gaat. En dat wij nu als land echt voor onszelf moeten kiezen. Want het is nu bij ons nood. En in tijden van grote nood kan een land het Schengen-verdrag opschorten. Tijdens corona gebeurde dit ook. Praktisch alle Schengen-landen sloten toen hun grenzen. In 2017 verscherpte Denemarken de grenscontroles met Duitsland wegens de terreurdreiging die afgewezen asielzoekers uit Duitsland vormden. Nederland kampt nu niet met een coronacrisis, maar met een asielcrisis. En dus hebben wij als Nederland het volste recht om onze grenzen te bewaken. 95% van alle asielzoekers die hier naartoe komen, komen over land. Die komen uit Duitsland en België, de grens over. Dat zijn veilige landen. En dus kunnen wij hen gewoon terugduwen naar dat veilige Duitsland en dat veilige België. Zeg dus, meneer de staatssecretaris via de voorzitter, zeg dus Schengen op. Bewaak onze eigen grenzen. En duw alle migranten die onder valse voorwendselen hier asiel willen vragen, of hier asiel willen, duw hen dan terug naar Duitsland en België. En dat kan. En dat mag. Want met die Europese Unielanden hebben wij een verdrag getekend. Het zogenaamde Dublin-akkoord. En die Dublin-afspraken zeggen dat wij als Nederland al die zogenaamde asielzoekers die via een veilig land hier naartoe komen niet hoeven op te vangen. Maar laat Dublin nou net het enige EU-verdrag zijn dat we niet tot en met de komma volgen. Vlak voor de verkiezingen hoor je soms wel eens een VVD'er wat flink zeggen. En tegenwoordig doet CDA ook mee met dit schouwspel. Flink voor de congres en de mediabühne zijn, maar het tegenovergestelde hier in de Kamer doen, hier in Den Haag doen. Zo zei Rutte, premier Rutte en partijleider Rutte, enkele dagen voor de vorige Tweede Kamerverkiezingen, als er weer zo'n asielcrisis komt, als in 2015, dan ga ik, zei de partijleider Rutte, dan ga ik de grenzen sluiten. En zo vouwvoelt partijleider Hoekstra van het CDA voor zijn steeds kleiner wordende achterban iets over concrete migratiedoelstellingen. Maar wat doet diezelfde VVD en dat CDA direct na de verkiezingen? Wat doen die bewindslieden van het CDA? Precies het tegenovergestelde. Zij kruipen op schoot bij D66. Zij nemen een staatssecretaris aan die in zijn sollicitatiebrief zei: hoe meer asielzoekers, hoe beter. Het was volgens mij mondeling, maar
Het was wel zijn sollicitatie. En verklaart alle verdragen, behalve dus dat Dublin-verdrag, heilig. Inmiddels is deze slappe houding de vleesgeworden aanzuigende werking. De asielmigranten weten dat zij altijd in Nederland terecht kunnen. Dit in tegenstelling tot andere Europese landen. Denemarken krijgt in 1 jaar net zoveel asielverzoeken als Nederland in 1 maand. Hongarije, ook gewoon lid van de Europese Unie, krijgt net zoveel asielmigranten in 9 maanden als wij hier in Nederland in 1 paar uurtjes. De Zweden hebben er ook genoeg van. Die hebben nu een regering gekozen die zegt: wij gaan de asielopvang en regelingen terugschroeven naar het absolute EU-minimum. En ook de Italianen zijn wakker geworden. En hun nieuwe regering gaan immigrantenboten voor hun kust tegenhouden. Die boten worden allemaal door D66-achtige NGO's gefinancierd. Ook in Nederland spelen de NGO's, zoals Vluchtelingenwerk, een kwalijke rol. Zij faciliteren Europa's en Nederlands ondergang. Het stomme is dat de Nederlandse belastingbetaler verplicht wordt hun eigen verval te financieren. Stop dus, vraag ik aan de staatssecretaris, via de voorzitter, alle subsidies aan die NGO's. Want met Nederlands belastinggeld wordt Nederland kapot geprocedeerd. We hebben ook gezien dat Griekenland en Hongarije asielclaimers terug naar Turkije duwt. Polen doet dat bij vreemdelingen die via Wit-Rusland proberen binnen te komen. Kroatië houdt de instroom uit Bosnië tegen. En zelfs Weerschaffendas Duitsland had er in 2015 genoeg van en sloot, ondanks Schengen, de grens met Oostenrijk. Asielstromen, meneer de staatssecretaris, asielstromen stoppen kan dus gewoon. En voorzitter, de tijd om dat te gaan doen is nu. Nederland kan het simpelweg niet meer aan. Wij moeten dit doen, voorzitter, nu. Zodat we niet meer overspoeld worden met tienduizenden asielmigranten. We kunnen hen er gewoon niet meer bij hebben. Er zit een grens aan ons absorptievermogen. En geloof mij, voorzitter, die grens heeft Nederland echt bereikt. In Nederland wonen bijna 5 keer zoveel mensen per vierkante meter als het Europese gemiddelde. Nederland is dus een van de meest dichtbevolkte landen ter wereld. De Nederlandse bevolking groeit ook nog eens veel harder dan verwacht. In plaats van een bevolkingsomvang van krap 17,6 miljoen, die voor eind van dit jaar was voorzien, telt Nederland inmiddels bijna 18 miljoen inwoners. De groei komt eigenlijk alleen maar door immigratie. In de periode 2000 tot 2020 is onze bevolking met 1,5 miljoen inwoners gegroeid, van wie bijna 100% een migratieachtergrond heeft. Van de kinderen die nu worden geboren in de 3 grote steden... heeft meer dan de helft een niet-westerse achtergrond. Nederlanders worden vreemden in eigen land, vervangen door ons, door onze Nederland-hatende elite. En als sardientjes in een blik opgesloten in overvolle, vieze, onveilige steden die zwart zien van de mensen. En al onze dorpen worden met deze staatssecretaris gekoloniseerd. Want Erik van den Burg, de staatssecretaris, wil van heel Nederland één groot asielzoekerscentrum maken. Velzen-Noord heeft 5.300 inwoners en krijgt er 1.000 asielzoekers bij. Zoutkamp heeft 1.200 inwoners en nu 1.100 asielzoekers. 20% van de bevolking van Ter Apel is inmiddels een AZC-bewoner. Inmiddels heeft Nederland al bijna 170 opvanglocaties voor migranten. Bijna 2 keer zoveel als Nederland algemene ziekenhuizen heeft. En ze hebben allemaal 1 ding met elkaar gemeen. Het ligt nooit in de buurt van waar Sigrid Kaag en Mark Rutte wonen. Ze liggen altijd bij u in de buurt, zeg ik tegen de mensen thuis. Nooit bij de elite. Zoals ze hier vandaag op hun lippen bijtend luisterend naar mijn inbreng zitten. De elite weet namelijk dat een asielzoekerscentrum in de buurt tot doffe ellende leidt. Verkrachtingen, moorden, diefstallen, inbraken, huisvredebreuk. Hun behoefte doen in uw achtertuin. Gemeenten in Nederland hebben niks te zeggen over de invasie van buitenlanders die in hun gemeente komen wonen. Gemeenten zijn namelijk nu al verplicht statushouders te huisvesten. Het kabinet bepaalt hoeveel asielmigranten een gemeente moet huisvesten en geeft hen met voorrang onze huizen weg. Maar voor deze staatssecretaris is dat niet genoeg. De staatssecretaris wilde ook beschikken over een dwangwet. Hij wil gemeenten kunnen dwingen asielzoekers op te vangen.
En ondertussen komt de geur van ontbinding uit de fractiekamer van de VVD. Want het is crisis daar. VVD-fractievoorzitter Sophie Hermans had afgelopen vrijdag braaf een dwangwetakkoord gesloten met de andere coalitiepartijen. In opdracht van partijleider Rutte. Maar haar fractie dacht daar toch even anders over. Ze floten haar dit weekend snoeihard terug. Dus moet, en ik citeer een anoniem VVD-Kamerlid uit de media van morgen, dus moest papa komen helpen. En morgen komt papa Rutte rechtstreeks uit Afrika ingevlogen om de dwangwet door de strot van zijn fractie te duwen. Op verzoek van mevrouw Kaag natuurlijk. Want zij is de baas in het kabinet. Haar wil is wet. Zij vindt, net als onze staatssecretaris, hoe meer asielzoekers in Nederland, hoe beter. De VVD is nu al, wat er ook gebeurt, meneer Brekelmans, nu al de grote verliezer van dit zieke politieke spel over de ruggen van de Nederlander. Wat een gênante vertoning. En het ironische is dat met of zonder dwangwet de asielprofiteurs toch wel massaal ons land zullen blijven binnenkomen. Want de grenzen staan nog gewoon wagenwijd open, dankzij de VVD. Mijn voorstel is dan ook dat premier Rutte niet terugkeert, maar in Afrika blijft. Mevrouw Kaag en de heer Van den Burg kunnen zich dan bij hem voegen. En dan kunnen wij hier snel nieuwe verkiezingen houden en daarna meteen onze grenzen sluiten voor asielprofiteurs en falende politici. Probleem opgelost. Miljoenen mensen in Nederland snakken daarnaar. Graag een reactie van de staatssecretaris op dit toch wel constructieve voorstel. Aan het hoofd van bijna alle gemeenten in Nederland staat een VVD'er, een D66'er, een PvdA'er of een CDA'er als burgemeester. En dus heeft de staatssecretaris in de praktijk die dwangwet eigenlijk niet eens nodig. Want van Bakel tot en met Den Haag is er altijd wel een burgemeester te vinden die met plezier en vrijwillig asielzoekers wil huisvesten. Voorzitter, het zal u niet verbazen. De PVV zal niet voor dit onderdeel van de begroting kunnen stemmen. Wij werken in tegenstelling tot de meerderheid hier in deze Kamer niet mee aan de ondergang van Nederland. Onze partij is opgericht om Nederlanders te dienen, om hun belang te behartigen. Deze begroting, of dit onderdeel daarvan, geeft miljarden euro's uit aan buitenlanders. Een continuering van het huidige asielbeleid zal leiden tot een verdere afbraak van Nederland. Een afbraak bovenop de gigantische asielellende die Rutte cum suis de afgelopen 12 jaar heeft aangericht. Voorzitter, sluit snel onze grenzen voor alle migranten uit islamitische landen en houd vanaf nu alle asielprofiteurs tegen. Als wij dat nou vanaf morgen doen, is het misschien, heel misschien, toch niet te laat voor Nederland. Dank u wel. Er is nog een interruptie voor u van de heer Eertmans. Ja, 21. Ja, dank u wel. Ik hoorde heer Marcus zo praten over het Dublin-verdrag. Eigenlijk de verordening hè, van 1990, waarbij, goed bedacht overigens, mensen die eerder in een ander Europees land asiel hebben aangevraagd, teruggestuurd kunnen worden. Dat noemen we de zogenaamde Dublin-clementen. Dat werkt totaal niet. U zegt, we moeten dat gaan handhaven. Ik denk kansloos, want landen, hè, ze komen binnen onder de radar. Dus landen zeggen, ja, we weten ook niet of ze wel bij ons vandaan komen. En ten tweede, ze nemen ze niet terug. Die solidariteit is er helemaal niet. Met andere woorden, is dat niet een kansloos verhaal? De hele naleving van het ooit goed bedoelde Dublin-verdrag, de Dublin-verordening, zou het dus veel beter zijn om A, de buitengrenzen hermetisch af te sluiten van het Europese vasteland. En inderdaad eigen grenzen te stellen aan wie wij hier binnen laten en wie niet. Dus laten we dan onze energie daarin steken en niet op de Dublin-verordening. Meneer Markeszoon. Kijk, we moeten onze energie overal insteken. De PVV wil überhaupt de grenzen dicht voor alle asielprofiteurs en alle immigranten uit islamitische landen. Dus daar kunnen we snel zaken doen, weet ook de heer Eertmans. Maar we zitten nou eenmaal, de heer Eertmans en ik samen wat dat betreft, opgescheept met een bijzonder slap kabinet. Waar mevrouw Kaag de baas is en de asielhysterie eigenlijk geen grenzen kent. En er wordt ook steeds verscholen en achter die verdragen. En daarom heb ik vandaag geprobeerd eigenlijk 2 of 3 dingen te zeggen. 1, het harde verhaal en ook het meest consequente verhaal dat de PVV al 16 jaar roept, sluit gewoon onze grenzen voor asielprofiteurs. Maar
We hebben nou iemand te maken met een staatssecretaris die van die, al die verdragen houdt. En ik heb hem wat tips gegeven in mijn inbreng om ook binnen de mogelijkheden van die verdragen toch 95% van alle asielzoekers tegen te houden. Hij moet dat eens gaan doen, die staatssecretaris. Dus natuurlijk zouden de heer Eerdmans en ik betere oplossingen kunnen bedenken samen. Maar deze staatssecretaris gaat die oplossingen zeker niet uitvoeren. Dus ja. Schengen opzeggen of tijdelijk opschorten, eigen grenzen bewaken en onder het verdrag van Dublin pushbacks organiseren. En, 95% van al die asielzoekers die dus over een veilig land zijn gekomen, terugduwen. Het